Er was een soort reekontwikkeling en er had ik een explosie west. Want het wien stil wie, ging de reek rjocht omheeg en had er geen gevaar west voor de volkszoens. De oplissers stien tussen 2 loodsen in en wien het dreig te bereiken. Daarom is een heegwerker inzet. Bij Langhorst worden producten maken uit recycled plastic en brand bij die materialen kan gevaarlijk wezen. En daarom hebben we dus in van begin af aan hebben we echt heel flink opgeschaald. Sneek die sta je met 2 tankauto's spuiten, Els die sta je met een tankauto spuiten, grootschalig watertransport is onderweg. Dus we hebben eigenlijk zoveel mogelijk dingen gewoon in één keer gedaan dat we zeggen van als er echt iets misgaat dan kunnen we hem een keer goed aanpakken. Bij Langhorst wordt 24 uur geproduceerd. De maaiwerkers hebben voortaan het blussen west. Ja, dat is buitengewoon professioneel opgepakt moet ik zeggen. We hebben hier 24 uur per dag mensen aanwezig. We hebben een eigen bedrijfsbrandweer met eigen middelen. En die hebben onmiddellijk dat kunnen oppakken. Om Annelien had Langhorst een nieuwe productiehal in gebruik naam. Die en de andere gebouwen hebben kwalijk skeer oproen. De productie kan gewoon terugkeren.